Hoi. Ja, je zou wel denken, wat zit ze nou vreemd te zien in dat lege, ja, verbluw hier, hè? Maar ja, je sliepen de schildpadden. Sst. Ja, het is natuurlijk wel vreemd dat ze oerdij sliepen. Maar ze zijn op het moment in de winter sliep. Ze doen dat omdat het natuurlijk de temperatuur die ja, wordt kouder, de omgevingstemperatuur wordt kouder. Dus ja, hun lichaamstemperatuur wordt daardoor ook kouder omdat ze koudbloedig zijn. Dus ja, dan worden ze zelf ook heel traag. En kan ze eigenlijk genieten vinden. En ja, het is wel belangrijk dat ze dan in de wintersliep beginnen. Dan doen ze onder water, omdat als het heel koud wordt. Dus nou is het water nog net bevrijzen, maar straks als het echt heel koud wordt, dan bevriest de bovenste laag van het water. Nou ja, en dan is het wel belangrijk ja, dat ze ergens onder water toch een beetje warm te krijgen. En hoe dieper ze zitten, hoe warmer het er is. Ze kunnen heel lekker tussen de modder en tussen de bladen ja, lezen beginnen. En op die manier kunnen ze hunzelf toch een beetje warm houden. Dus ja, warm is ongeveer 4 graden, daar kun je een beetje aan denken. Ze ja, bloeien leven omdat ze dan eigenlijk vaak de winter sliep, zwaar dat ze heel veel eten hebben. En op die manier zwaar ze ervoor dat ze een vetreserve hebben voor in de winter. En die broeken ze dan eigenlijk op.